Goeiedag. Ja, een prima dag vandaag met zon-, wolkenvelden. In het noordwesten viel af en toe nog wel een bui. Ook in het noorden was dat het geval. Maar de buitjes die gaan geleidelijk aan verdwijnen. En vandaag stond er ook flink wat wind aan zee nog. En dat leverde dit mooie spectaculaire plaatje op vanuit Katwijk. De wind gaat de komende dagen afnemen. De temperatuur gaat geleidelijk aan omhoog. En dat betekent dat we toch wel weer met zomerse tafrelen te maken gaan krijgen. Hier kunnen we mooi die buitjes zien die vandaag over het noorden en noordwesten van het land trokken. Die buitjes die gaan dus geleidelijk aan verdwijnen. Heel misschien dat er vanavond nog een enkel buitje valt. Verder is het droog, zijn er opklaringen en morgen komt daar ook veel zon bij. Er zijn er alleen wat hoge wolkenvelden die soms voorbij schuiven. En de temperatuur zal morgen al oplopen naar zomerse waarde. Laten we maar eens gaan kijken naar vanavond. Dan is het zo rond de 17 graden de meeste plaatsen en waait er een zwakke tot matige wind uit westelijke richtingen. Heel misschien, zoals gezegd, dat in het noordwesten nog een enkel buitje gaat vallen. Vannacht daalt de temperatuur naar 11, 12 graden op veel plaatsen en morgen dan krijgen we een dag met heel veel zon. De wind is naar het zuiden tot zuidoosten gedraaid en dat betekent dat de temperatuur hoog kan oplopen. Op veel plaatsen wordt het al zomers warm met zo'n 25, misschien in Limburg zelfs wel 26 graden. In het noorden zitten we zo rond 23, 24 graden, ook prima. Temperaturen. Veel zon, zoals gezegd erbij. en het blijft overal droog. En echt neerslag verwacht ik nog niet voorlopig. Dus we zien hier heel veel zonnige momenten. Woensdag dat wordt ook een zonovergrote dag met een maximumtemperatuur in het centrale deel van het land rond de 29 graden, maar in het oosten, zuidoosten kan het wel 30 graden worden. Donderdag iets meer bewolking, de wind gaat dan wat naar het zuidwesten draaien, worden de graden 25, en de dagen erna wat meer een noordelijke wind. Dat betekent wat lagere temperaturen, rond de 22 graden, maar de zon die blijft voorlopig volop schijnen. Nog een fijne dag.